Er reed een trein naar Sobibor. Deze vertrok op 1 juni 1943 vanuit Westerbork, volgepropt met 3006 Joden in 50 veewagons. Ik was één van hen. Het binnen bijzondere weken voor Mirjam Tuinhoff en Ewan ten Hoeve. Maar haar docent Herman de Haan had haar zwatten op het verhaal van Jules Schelvis. 92 jaar oud. En een van de laatsten die het vertellen kan hoe de verschrikkings van concentratiekamp Sobibor. Wat heeft nou de meeste indruk op daar maken? Oh, hoe de Joden daar werden behandeld. Qua het weer gewoon trouwen uit in de gaskamers en dat wie het. En dan verbrand op een veldje. Dat is gewoon onwerkelijk voor alles. Dat is toch net hond van iemand. Het was wel echt een heel levend verhaal. En nu hij ook naast me zat en ja, ik met hem kon praten, dan was het ook echt veel tastbaarder wat hij had meegemaakt. En dan was het niet zomaar een verhaal wat je leest of wat je hoort op tv. Echt, ik zat ernaast, dus ik wist gewoon, deze man heeft het allemaal doorstaan. Ja, dat was wel echt super bijzonder. Niemand wist wat ons na een enerverende tocht van 72 uur te wachten stond. In de periode 2 maart tot 30 juli 1943 werden 34.313 Joden uit Nederland naar Sobibor gedeporteerd. Van hen hebben slechts 18 de oorlog overleefd. Ik dacht dat de mensen niet wel wisten dat ze het ging. Maar ze kwamen daar gewoon en ze dachten van nou gaan we aan het werk. En toen zei ze eerst maar even onder de douche van de treinrit. Ja, en zo ben ze toen vergast. Maar dat vond ik wel, ik dacht, dat vond ik wel heel onwerkelijk. Het is één grote leugen alles. Het blijft zo onwerkelijk, want zulke onmenselijke omstandigheden, dat kun je je niet voorstellen. Dat echt wordt aangedaan. En als je daar dan zit naast iemand die dat allemaal heeft meegemaakt en er dan op zo'n manier over kan vertellen, dan denk je van, het was echt en ik moet het goed onthouden, want het mag nooit opnieuw gebeuren, want het is zo onmenselijk.